Catharina. Ik hou van jou. Ik ook van jou, Hendrik. Koning van Engeland. Ik zal jou altijd trouw blijven. Altijd? Totdat ik geen zin meer in je heb. Maar onze liefde is toch eeuwig? Eeuwig is wel een lange tijd. Maar ik wil heel veel kinderen aan je schenken. Maar ook een zoon. Ik wil een zoon. Dat kan ik je niet beloven. Dan heb ik genoeg van jou. Ik wil van je af, ik wil scheiden. Ja, maar je mag helemaal niet scheiden van de paus. Paus, help me nou! Koning Hendrik, u mag niet scheiden. Of zet u de katholieke kerk uit, is dat duidelijk? Dank u wel, heilige vader. Oh ja, joh, ik heb jouw kerk helemaal niet nodig. Ik richt mijn eigen kerk op. Wat? De Anglicaanse kerk. En ik ben de baas. Dag, paus. Maar dat is godslastering. Een schande ketterij. Ja, wen er maar aan. Doei, paus. Doei, Catharina. Hallo, Anna Boleyn. Hi. Oeh, wanneer mag ik nou eindelijk met je naar bed na al die maanden wachten? Nu mag het. Oh, ik ben zwanger van je. Ik heb een kind van je. Een dochter. Oh, ik wil geen dochter. Zij wordt koningin Elisabeth de Eerste. Ik wil een zoon. Ga weg. Ik heb een ander. Nee, iedereen heeft een ander erbij. Maar ik wil met haar trouwen, dus moet ik jou laten onthoofden. Bill, neem deze vrouw mee en hak dat hoofd eraf. Chop, chop, chop. Mij onthoofden? Dat kun je toch niet maken? Later, later. Hey, Jane Seymour, wil jij met mij trouwen? Oh, Hendrik, oh ja, ook hou van je. Oh, ik ben zwanger. Oh. Hier is... Eindelijk een zoon. Yes, yes, yes. Wat is er? Hoor je niet goed? Oh, mijn vrouw sterft. Wat verschrikkelijk. Wat een onmetelijk verdriet. Snel een nieuwe. Hallo, Anne van Kleef. Hallo, Hendrik. Oh, ben jij een saai mens? Ik wil niet met haar naar bed. Nee? Nee, we zeggen het af. Hier heb je een zak geld. Ik ben rijk. Niet meer zeuren. Hé, jij bent mooi en leuk. Hoe heet jij? Catherine Howard. Genoeg geklest. Zullen we trouwen, kindjes maken? Ja, ik wil. Eerst even staatszaken. Oké, dag Hendrik. Oh, schat. Oh, ik heb je zo'n ogen gemist. Ja, jou ook. Heeft iemand je gezien? Nee, niemand heeft me gezien. Kast me. Oh, jullie zijn erbij. Nee, zie je, het is niet wat het lijkt. Het is wel wat het lijkt. Beul, neem deze twee mensen mee en hak hun kop eraf. Nee. Chop, chop. Dag, moet ik weer een nieuwe vrouw. Hé, hoe heet jij? Catherine Pa. Trouwen, kindjes maken? Oh ja, Hendrik, heel graag. Oh, ik sterf. Ik sterf. Ik laat je 7000 pond per jaar na, Catherine. Oh. Oh nee, hij is dood. Wie moet ik nou hertrouwen? Ik heb het nog nooit gedaan. Ik ben verliefd. Zou jij dat ook willen, 6 vrouwen? Ja, kijk maar uit, anders hak ik je kop eraf, hoor. Jij? Laat me niet lachen. Ja, zo kan je wel weer.